Wat is het plan, dames? We staan bij de kluisjes. We gaan nu de TikTok opnemen. Wij zitten in de TikTok-klas, hebben wij gehoord. Ja, dat klopt. Hier maken we allemaal TikToks. Je mag elke periode een andere talentenroute kiezen die jij het leukst vindt. Ik heb voor deze gekozen. En deze kinderen inderdaad, die hebben gekozen voor de TikTok-talentroute. En dat betekent dat ze onder begeleiding van een docent filmpjes leren maken. En ja, daar komt natuurlijk heel veel vaardigheden komen daarbij kijken. Ja, we gaan zo meteen van start. We hebben een leuk idee, dus het gaat goed komen. We hadden dus een idee dan met een liedje en dan dus bijvoorbeeld gaat Rix naar een andere lokaal en ik ga naar dat andere lokaal. En dat je een soort van afscheid moet nemen aan je beste vriendin. Hele klus voor de cameravrouw. Ja, maar het komt wel goed. Nou, we willen POV, je hebt die ene leuke docent. En dan ga je naar boven rennen en dan ga je het lokaal in. Nou, het staat erop volgens mij. Ja, zeker. Ging wel goed, ja. Ik hoop dat hij mooi is. Ja, dat het vuil gaat. I gotta go my own way. What about us? What about everything we've been through? What about trust? Ja, de kinderen storten zich vol enthousiasme in zo'n klas. En ik denk dat dat heel fijn is, dat je zeker op zo'n onderbouwlocatie ziet dat die onbevangenheid van de basisschool gewoon mee kunt nemen naar het voortgezet onderwijs. En wil je er later ook iets mee doen? Nee, ik denk het niet. Ja, niet later of zo als baan doen, denk ik. Nou, ik wil later dokter worden, dus ik wil niks met influencer of zo. Politieagent. Een vloggende politieagent kan ook, hè? Ja, het zou allemaal kunnen.